Nou, dat is het Roten Raadhuis. Mooi baksteen. En rechts hebben we de Marienkerkje. Lijkt er ook mooi bij. En Berliner Dom. Ze kunnen aanst naar onder den Linden. Dat is hier altijd een bouwput, want de U5, of de U5 moet ik zeggen, U-baan, die verlengen ze ont, ook zo'n beetje het begin van onder den Linden. Dus ze bouwen maar een fut. Daarachter leidt het Nicolai-viertel. Heel aardig. Het is eigenlijk zo'n soort theaterdecor, maar goed, maakt het niks uit. Ik heb toch wel een paar aardige kroegjes. Onder de Nussbaum, of zum Nussbaum. Dat weet ik eigenlijk net. Ach, heen. En nog een wierdbankje. Ik hou altijd mooi. Er zitten hier wel zwalkjes met bier. Er mag hier een soort, alle mensen kuieren met bier over de straat. Dat is een beetje stapjes ik in de metro. Maar ja, we eindigen maar even. Omdat het zo wierd is, jood. Bij iemand die het weten kent. Hoe wierd het altijd is. Daar hebben we hem. Neptunus. Nosa. Die staat in de stijgersbouw, die staat in de stijgers. Stuitende tentoonstelling, ik best. Mocht ik net filmen, net fotograferen. Nou, waarom net zo'n je zei. De tentoonstelling is van het MoMA. Werken op papier, het bezit van het MoMA Museum of Modern Art New York. Dan ben je wat bij die collectie zitten. Nou ja, ik zit er net bij. En zij is het maar correct. Ja, en dan vanzelfs het Holocaust monument. Daar herinner ik even maar hier tussen terug. Het is nou zo wierd. Dat ik al hier wel graven naar binnen uiteindelijk. Dat is wel heel apart. Ik ben hier ook deze met mijn dochters. En we rond rechts tussen terug. Dan kwam ik in één keer efter zo'n steen. Dan liet ik er schrikken, een van de dochters. Ja, dat is wel apart. Je kan je voorstellen. Het is licht, skaat, uitzicht, hoop, redding, vernietiging, angst, alles zit erin. In één keer kom je er niet in zien. Dat is dus extra gek. Het is eigenlijk zo'n interactief monument. Heel bijzonder. Boom is hoog. Maar dat gevoel van dat je zo oppakt worden kennen. Het zit hierin. Vlecht mee. Nou, dat biedt dus hartstikke. Dat ik wel weer uit hier. Zo is het al.
Nou, dat is prachtig. Ik net zo'n soort toeristen hier. Pariser Platz. Met de Quadriga erop. Even een mooi sfeerbeeld. Daarnaast hier Max Lieberman een atelier. Dat die al hier kapot gingen zelfs in de oorlog in de krieg. Als ze nou weer op bijbouwt. Zoals alles hier in de buurt. Inclusief het Adelon Hotel. Dit hier de kunst. En het verneemde hotel. Aan de andere kant van Unter den Linden. Nou, meestal even zelfs dit Karl Marx. Allereerst een beeld van hem. Kijk hier aan het begin van de Karl Marx Allee is een mooi plein. Nou ja. Vind ik nou een verhaal over Michael Koolhaas. Een mooi verhaal van Heinrich von Kleist, maar het is echt Bartel hier. Michael Koolhaas, hier zit de galgen, die een galgenlapersveld of zo wat. En Michael Koolhaas, als het doet, is die iets ophangen. Dan hebben we hier in de contramine over een paar hinders. Maar de laan hier, nou ja, je weet het wel, het is leuk als het 42 is. Al hier de soorten meter met de oerhiet. Zij is en zij is nog heel dik. En dat riet. Nou ja, dan in de buurt van de Alexanderplatz. Daar heb je nog wel wat DDR-gebouwen op. Daar in de Diersas, hier hij hem, Fernsehturm. Dit is er wel nog heel een nieuwe stukje. Ik dacht eigenlijk dat doet ik het zeer als het een berg wie erachter. Maar ja, het is toch wel apart. Wilde een aparte ster. We komen nu even bij een stukje wichtiger Karl Marx Allee. Maar ja, ik zag het al. Ik weet net meer wat het doel hier. In de DDR-tijd. Mensen, dat ziet u natuurlijk. Het is allemaal niet zoals het toen was, het is dan wel net zo breed. Maar in de verte, in de mist, ligt de Fernsehturm of de Alexanderplatz. Maar ik wil u dit even laten zien. Er zit nu een architectenbureau in. Er zit een architectenbureau in, maar dit hier dus de heel verneemde Karl Marx boekhandel. Nou, geen boek meer te bekennen. Ja, van architectuur, jongens. Dat zit er nou in. Ja. Gaat net door, ja. Zo, even naar binnen. Maar even bij het hondje, even bij het hondje gedag zeggen. Dag hondje. Doei. Eenzaam hondje op de Karl Marx Allee. Ja, dat is wel apart. Het is een van de enige ingangen die te kersen wat in Berlijn die voor een gebouw in moet om bij de U-baan te komen. Een van de weinige ingangen, de Karl Marx Allee, waar je dus het gebouw in moet. Een van de gebouwen hier. Merkwaardig. Dat is het zo. Ja, kijk eens. Daarnaast om mee te nemen voor in de metro. Wat zie je hier erbij?